Het resultaat van de vernijing Meiderwijze liep als mooie bestritting met roze perkjes. Maar nevens gewoon parageerses ontstaan er nou ook problemen. De wordt het rieden, auto's kunnen te makkelijk op de stoepen parkeren en de versmellings in de diek bij klinkers binnen ek net niet zin. Die bestritting veroorzaken trillings, zei het omweenende Aukje Galema. Deze die binnen aardige snelheid vaak. En dan jouwt het de nodige trillingen in het huis. En vooral als ze dan vol met baaltjes lezen, de viel het nou ook wel onder de voeten. Het jouwt gewoon trillingen. Ja. En die trillingen komen binnen van die stentiës? Ik denk dat het van die stentiës komt. De gemeente is intussen op de hoogte van de problemen. De parageersters vinden likwijls wel dat er laks op reageerd wordt. De reactie hier er al in maaien wezen matten. De gemeente die belooft van alles. En ze zeggen, ze gaan wel ook op waarom. Die ene verschil te maken horen. Nou is het ook nog een groot nadeel. We hebben nog Zuidwest-Friesland. En voor een weer de gewoonste deel. Hier in de Katterlijn. En we hopen dat het nou vlugger gebeurt. Helaas, we zullen nog geen resultaat. De wethouder jouwt de vertraging sta, maar hij had gelukkig ook goed nieuws voor de trekwijbewenners. De zaken worden oppakt. Pjeltjes om het verkeer door de stoepen te keren binnen opleerst. En dan bleef nog de trillingen. En bij werd het asfalt oerjeerd in klinkers. Nou, en dat willen we proberen op te lossen terug daar ter plaatse asfalt om te brengen. We hebben dat correct, hoe is het mogelijk, 9 augustus, al rond 9 augustus in het collegehand. En wij zeiden, nou, je moet toch wat gebeuren, dus dan hebben we nog een werking. Verder komen er aan beide kanten van het dorp verkeersremmers om de snelheid van het autoverkeer eruit te helpen. Cinema verwacht het dat alle maatregels nog dit jaar gerealiseerd worden.